U luistert naar Koinonia Live, het studiekanaal voor Gods woord, kerk en samenleving. Vandaag met een bijzondere uitzending, moet ik eigenlijk zeggen, maar het is gewoon een opname zoals gebruikelijk. Zonder Henneke dit keer, die heeft andere zaken te doen. En het gaat ook niet over theologie vandaag. Dat wil zeggen, het gaat over poëzie. En dat komt omdat ik een boekje terugvond in de boekenkast vandaag. Dat heet Weerspiegeling. Dat kreeg ik in 1969. Toen zat ik in de brugklas van het Ingenieur Lely Lyceum. En dit was het boek dat wij gebruikten bij het vak Nederlands. En ik heb er altijd reuze veel plezier mee gehad. Dat boek heeft me begeleid door alle jaren heen. Het is denk ik het enige schoolboek dat ik nog heb uit die tijd. Een van de gedichten die mij erg aansprak, en ik zal er vandaag 5 bespreken, is een versje van Wirremeus Bühning, J.W.F. Wirremeus Bühning. Ik vond het destijds zo interessant dat de man overleden was in 1958, dus 2 jaar na mijn geboorte. En dat hij geboren was in 1891, zo lang geleden was het al, maar erg oud was hij dus ook niet geworden, hè? 67, 66, zoiets. En dit gedicht vond ik wel erg interessant. We bespraken dat op school en toen ik dat thuis vertelde, toen bleek mijn moeder dat ook heel goed te kennen. Dus daar wil ik straks mee beginnen met de zogenaamde ballade van de boer van Wirremeus Bühning. Wat ik ook nog wilde doen vandaag, behalve die 5 of 6 gedichten even laten horen, is even wat hele andere muziek laten horen. In het zoeken naar muziek die ik kon draaien in Koinonia Live, vond ik een heleboel muziek waar ik nog nooit eerder kennis mee had gemaakt, in genres waar ik eigenlijk ook helemaal niets van wist. En dat sprak me toch op een vreemde manier wel aan. En vandaar dat ik daar wat van wil draaien vandaag. Back to You, David Björk met Anja Crawford als de zangeres. Sometimes this road can be so long.
Ik ga ze behandelen in een bepaalde volgorde van 5 naar 1. En dit is dan de vijfde. Op de vijfde plaats. 5. Op de vijfde plaats de ballade van de boer van Willemeus Buning. Er stonden 3 kruisen op Golgotha, maar de boer, hij ploegde voort. Magdalena, Maria, Veronica, maar de boer, hij ploegde voort. En toen zijn akker ten einde was, toen keerde de boer de ploeg en hij knielde naast zijn ploeg in het gras en de boer, hij werd verhoord. Zo menigeen had een schone droom, maar de boer, hij ploegde voort. Thermopylae, Troja, Salamis, maar de boer, hij ploegde voort. Het jonge graan werd altijd groen, de sterren altijd licht. Gods woord streed in de wereld voort en de boer heeft het gehoord. Men heeft de boer zijn hof verbrand, zijn vrouw en os vermoord. Dan spande de boer zichzelf voor de ploeg, maar de boer, hij ploegde voort. Napoleon ging de Alpen op en hij zag de boer aan het werk. Hij ging voor Sint Helena aan boord, maar de boer, hij ploegde voort. En wie is er beter dan een boer die van de wereld hoort en hij ploegt niet wat er al geschiet op deze akker voort? Zo menigeen leidde ploegstaart om en deed het werk niet voort. Maar de leeuwerik zong hetzelfde lied, en de boer, hij ploegde voort. Heer God, de boer lag in het gras, toen droomde hij deze droom, dat er eindelijk een rustdag was, naar apostel Johannes woord. En de kwade gingen hem links voorbij, en de goede rechts voorbij. Maar de boer had zijn naam nog niet gehoord, en de boer, hij ploegde voort. Eerst toen de boer die hemel zag, zo vol van lichte schijn, toen spande hij zijn ploegpaard af, en hij veegde het zweet van zijn voorhoofd af, en hij knielde naast zijn stilstaande paard, en hij wachtte op Gods woord. Een stem sprak tot aarde, hemel en de zee, en de boer heeft haar gehoord. Terwille van de boer die ploegt, besta de wereld voort. Kijk, dat vond ik nou mooi. Dat refrein en de boer, hij ploegde voort, dat bleef helemaal in mijn hoofd zitten. En dat zei ik dan wel eens tegen mijn moeder als er wat gaande was. En ik vond dat we ons daar dan maar niet door moesten afleiden. En dan zeiden we tegen elkaar, en de boer? En dan zei mijn moeder, hij ploegde voort. Of mijn moeder zei, en de boer? En dan zei ik, hij ploegde voort. Want we maken dan toch maar af wat we allemaal aan het doen zijn. En wat ik toch ook wel mooi vond, is aan het eind van alle tijden krijgt deze boer een bijzonder oordeel. Want dat is wel gek. De kwaden gaan hem links voorbij, de goeden gaan hem rechts voorbij. En uiteindelijk is het de boer die ploegt. Ja, hij is niet kwaad, hij is niet goed. Hij zit blijkbaar een beetje in het midden. Maar hij is degene voor wie de wereld bestaat. Veel, veel later kwam ik in het Jodendom het verhaal tegen van de Lamed He. Lamed He, dat is 35 in het Hebreeuws. Lamed is 30, He is 5. 35. Dat zijn de 35 rechtvaardigen die als een pilaar deze wereld stutten. Dus God kijkt naar de wereld en eigenlijk
kan er wel weer een zondvloed komen, zo slecht is die wereld. Maar als hij dan 35 rechtvaardigen vindt, werkelijk onschuldigen, dan mag de wereld blijven bestaan. Nou, als je weer een Meus Bühling mag geloven, zijn dat 35 boeren geweest. Nog weer eens even hele andere muziek dan normaal. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Dan een gedicht van J.H. Leopold, 1865-1925. Ik kan me niet herinneren dat we dat tijdens de lessen hebben besproken, maar ik vond dat zelf een heel wonderlijk kerstliedje is dat. Op de vierde plaats. Four. Kerstliedje. Zij waren de dag zich moe gegaan met zwoegen en met gezucht. In de late avond kwamen zij aan in Bethlehem, het gehucht. Maria en Jozef liepen tezaam de donkere straten door en vroegen bij alle mensen aan en vonden er geen gehoor. En hadden eindelijk in een stal hun intrek genomen en zochten zwijgend zich terecht in dit hun onderkomen. Na angst en noden waren gerust, ingeslapen zij bijen. En ook het kindje was gesust. Dat gekomen was met schreien. Maria lag bij haar jonge kind, gelukkig en uitgeput, en Jozef hield zijn knikkend hoofd in de linkerhand gestut. En engelen zweven met vleugelslag om de drieën, dit nieuw gezin, en de drie koningen komen aan en houden hun voeten in. O nachten van gedragene extase en diep gedronkene verzadiging, als elk met zijn geluk te raden ging en van alleen zijn langzaam wij genazen. Te denken de ononderbroken uren
aan de volkomen overvloed van dit verwezenlijkte, onvervreemd bezit, dat blijven zal en ongeschonden duren. Het onbesefbare van deze gave, van ene andere, en die naast ons was, ter vereenzelviging, en zelve pas het inzicht vond van banden die begaven. Te horen naar de rustig ingezogen teugen des ademens en het geruis, dat op en af het geheimzinnig huis doorstroomde in een eb en vloed bewogen. En innerlijker naar de drift te horen van de verborgen donkere harteklop, de wortelstok des levens, wat look op en wat werd in de arbeidsnacht geboren. En eindelijk het nauw te speuren zweven van de twee wimpers, van de wonderlicht bewerktuigden die werden slank gezwicht en dan oneindig slepende geheven, waaraan wij in het donker open wisten de andere ogen, die het nu behaald geluk bewaakten en die onverdwaald op oog en mond al het dierbare rusten. Nu moet ik wel eerlijk zeggen dat ik het destijds niet begreep en eigenlijk nu nog steeds niet. Het eerste is simpel. Het is een kerstplaatje, Maria en Jozef, de donkere straat. Niemand wil ze opnemen, uiteindelijk dan maar in een stal. En engelen die daaromheen zweven, drie koningen komen eraan. Dat is een keurig kersterplaatje. Maar dan bijna alsof er nog een diepere laag zit, een achtergrond die je niet zo snel zou vermoeden. En dan gaat het plotseling in heel wat lastiger te begrijpen taal over ademhaling en nabijheid en geluksgevoel en ongeschonden duren van een onvervreemd bezit dat blijven zal. Daar gaat het toch veel meer over liefde, denk ik, tussen een man en een vrouw die daar samen op bed liggen, of misschien wel net als Maria en Jozef vlak bij elkaar zijn. Maria ligt en Jozef die houdt zijn knikkend hoofd in de linkerhand gestut. Dus misschien is dat iets van het verhaal van de liefde van Maria en Jozef. En veel later dacht ik, zo'n zinnetje als wat werd in de arbeidsnacht geboren. Ja, arbeidsnacht. Heeft hij misschien te veel Engels gelezen? The Night of Labor. Ja, maar dan labor en de betekenis van de weeën. Moeilijk gedicht, moeilijk te begrijpen waarom hij dat samen aangeduid heeft als een kerstliedje. Althans, in de gedrukte versie die ik hier heb, is dat laatste, dat begint met O nachten van gedragene extase, is het tweede couplet van dat kerstliedje. Moeilijk te begrijpen, maar op een of andere wijze fascinerend. Woorden als de wortelstok van het leven, de arbeidsnacht, de wonderlicht bewerktuigde. Toch wel heel erg mooi, als een soort achtergrond van het kerstplaatje, dat ons dan vervolgens helemaal weer terugbrengt naar het heden, naar misschien wel de relatie die wij hebben en waar we helemaal in opgaan. We gaan nog eens kijken naar weer hele andere muziek. So small, watch the clock ticking off the wall, but tonight I'm letting it go, spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else, no one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes, I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me.
faster car. Lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive. De volgende is Henriette Roland Holst van der Schalk, 1869-1952. En zij heeft eigenlijk maar, althans in deze bundel, één gedicht geschreven dat op mij indruk maakte, wat ik echt mooi vond. En dat is een gedicht dat heet Gedenk mij. Heel kort. Gedenk mij. Gedenk mij in uw gebeden. Gebeden hebben kracht. Zij komen als stralen gegleden door onze nacht. Gebeden zijn gedachten, gedrenkt met innigheid, gevormd in zuivere, zachte ootmoedigheid. Hun mild bewogen vrede geneest de eenzame pijn. Gedenk mij in uw gebeden, opdat ik geheeld mogen zijn. Ik vond dat schitterend, want dit was een gedicht dat naar mijn gevoel heel mooi liet zien waar het om ging bij het bidden. En dat gebeden dus kracht hebben, maar misschien wel op een andere manier dan jezelf zou denken. Gedenk mij in uw gebeden, oproep aan een ander om voor jou te bidden. Want gebeden hebben kracht. En de kracht is te vergelijken met die van lichtstralen die door de nacht heen gaan. Dus de kracht van het gebed is vooral de kracht van verheldering. Gebeden zijn daarom ook gedachten gedrenkt met innigheid. Dat is in ieder geval aan onze kant van het gebed zeker wel waar. En ze zijn gevormd in zuivere, zachte ootmoedigheid. Hè? Wie bidt, die beoefent die ootmoedigheid. Die beoefent die ootmoedigheid. En dat is toch wel een heel fraaie manier om over dat bidden te praten. Nou, dat is dus nummer 3 geworden voor mij. Had ik het al laten horen? Nou, dan nog maar een keertje. 3. Henriette Roland Holst van der Schalk dus. Nu is er een ander gedicht in diezelfde afdeling wat ik ook wel mooi vond. Maar ik vond het vooral mooi omdat daar een levenservaring achter sprak die ik eigenlijk niet zo kon delen. Veel later, toen ik filosofie ging studeren, kwam ik de Griekse filosoof Herakleitos tegen. Alles is worden, niets blijft hetzelfde, je kunt niet twee keer in dezelfde rivier stappen. Dat was de filosoof van het worden, van de verandering. En hier heeft Henriette Roland Holst van der Schalk een gedicht geschreven met als titel Over de eeuwige verandering der dingen. En dat gaat als volgt. Zich vervormen is het wolkenbestaan. En om na veel vervormen te verdwijnen, en allen, zo de grote als de kleine, gingen die gang en zullen die gang gaan. En de vormen van het leven die schijnen eeuwige en onveranderlijke aan kortzichtige ogen, staan in zijn verschijnen niet meer dan wolken aan de hemelbaan. En mensen vragen, welk vorm geboren zal worden uit die van nu? Het oog zoekt in de wolken en in de wijze van het zijnde de geest. Zo gaat de tijd, onvruchtbaar en verloren. Het verwordende kan evenmin vertolken wat het zijn zal als wat het is geweest. Nou, waarom fascineert dat zo? Het is natuurlijk een heel filosofisch gedicht. Alles is verandering en die verandering is eeuwig. Soms lijken er zaken eeuwig en onveranderlijk, maar dat is alleen maar zo voor kortzichtige ogen. Want alles in het leven wat vast lijkt te zijn, is toch eigenlijk niets meer dan een wolk aan de hemel. Natuurlijk
Het is eigen aan de mens om te zoeken naar betekenis, naar vorm. Wat zal er komen? Hoe zal de tijd doorgaan? Wat is er eigenlijk geweest? Wat is er nu aan de hand? Maar dan zegt ze, het verwordende, en dat is alles wat we hebben, het is wat in het aanschijn treedt en wat weer verdwijnt. Het is wat voor tevoorschijn komt als wolk, maar weer verdwijnt als wolk. Het verwordende, zegt ze, kan evenmin vertolken wat het zijn zal als wat het is geweest. Ja, dus je hebt alleen maar dat nu, en dat nu is in voortdurende beweging bevangen. Ja, dat is niet mijn geloofsovertuiging, maar het is wel erg mooi gezegd, vind ik. We gaan nog even luisteren naar muziek en dan heb ik nog een paar gedichten. I wanna get to your clothes, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So watch your feelings, the city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now. People talk and tell what you wanna hear now. But they all disappear, they will let you down, so we better stick together, let's come whatever. We're not coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now. But you're trying to deny that we should be together. It's heavy weather we're heading for tonight. You better take what you can, cause the time is right now. Op een gedeelde tweede plaats, een gedicht van Bert de Korte en een gedicht van Bertus Aafjes. Bert de Korte, daar heb ik nooit zoveel van gelezen, Bertus Aafjes des te meer, dus misschien doen we wel twee van Bertus Aafjes. Maar er was één gedicht dat stond in de bundel Weerspiegeling en dat heette Credo en dat trok natuurlijk mijn aandacht.
Ja, Bert de Korte zou 103 geweest zijn als hij nog geleefd had. Dat is niet zo, maar uiteraard in die bundel van 69, toen leefde hij nog. Dus er staat geen sterfdatum bij. Het gedicht heet Credo. En opnieuw de belangstelling voor dat gedicht werd gewekt, omdat het zo afweek van wat ik zelf belangrijk vond. Credo. Ik geloof in u, almachtige moeder aarde, oorsprong en einde van al wat bestaat, eeuwige moeder die ons allen baarde en in wier schoot elk schepsel weer vergaat. Geen van die goden die men gist of raadt, maar steeds aanwezig met uw zaligheden, zijt gij, o vrouw, geliefd en aangebeden, mij heiliger dan de steilste hemelhoogt. Daarom beleid ik, waar ik ooit zal treden, ik min de moeder die mij heeft gezoogd. Geloof in u, niet in een kerk of tempel, maar diep in het hart heb ik u steeds vereerd. Gij hebt van jongs op mij gedrukt uw stempel, tot welk geloof ik mij ook had bekeerd. Alleen aan u heb ik de les geleerd, dat alles staat en gaat als jaargetijden, en dat wij bloeien en ons soms verblijden als boom en bloem wier leven gij gedoogt. Het is de enige lering die ik kan beleiden, ik min de moeder die mij heeft gezoogd. Want nimmer is men zeker van zijn vader, doch zijn moederloogne kan men niet. Zij blijft de welige, onuitputtelijke ader die in ons hart het gulpend leven giet. Wij gaan tot haar in vreugde en in verdriet. Haar zullen wij geheimen toevertrouwen, want ze is gezegend boven alle vrouwen die voor haar kinderen enkel goeds beoogt. Het is een lust die schoonheid te beschouwen. Ik min de moeder die mij heeft gezoogd. Mijn koninklijke moeder, aarde, ware wijze, wat zijn naast u die toekomstparadijzen, wier vaag bestaan men te betogen poogt? Het ware zonde uw zaligheid afwijzen. Ik min de moeder die mij heeft gezoogd. Nou, bepaalt geen credo dat ik destijds in de vergadering zou hebben willen nazeggen natuurlijk, maar ik vond het wel fascinerend. Moeder aarde wordt hier aanbeden. En de zin die mij het meeste trof, dat is wat hij ook aan geloof zou hebben, tot welk geloof ik mij ook had bekeerd, dat desondanks die moeder aarde toch door alles heen een rol zou blijven spelen. Alleen aan u heb ik de les geleerd. Want ik begreep toch wel dat hij daarmee wilde zeggen, de basis van alles wat ons tot geloof brengt, wat geloof met ons meebrengt, dat is toch niets anders dan op een of andere wijze zo'n natuurmacht, hè? Koninklijke moeder aarde, ware wijze enzovoort. En daar geloven we in nog voordat we in een kerk of tempel of christelijke belijdenis geloven. Dus ik begreep heel goed wat ermee bedoeld werd, denk ik, toen al. En ik vond het fascinerend, want het was natuurlijk een hele hoogstaande vorm om wat ik beschouwde als ongeloof onder woorden te brengen. Maar een andere dichter, die kwam wat dichter bij mijn eigen overtuigingen. Op een gedeelde tweede plaats. Op een gedeelde tweede plaats staat de dichter Bertus Aafjes. Die zou 104 geweest zijn als hij nog geleefd had. Ik wil twee gedichten van hem doen. Het ene gedicht, dat gebruik ik nog wel eens in een huwelijksdienst. En ook wel eens om mijzelf weer eens voor te houden hoe belangrijk toch de zegen is van het samen mogen zijn. Het gedicht heet Zacht ruisen doen de bomen. Zacht ruisen doen de bomen, zacht ruisen doet het graan, ach dat met al mijn dromen ik hier alleen moet gaan. Want het ruist al eenparig wat ruisen kan en leeft, één harplied dat veel snarig door heel de boomgaard beeft. Dit is het grote stromen van liefde samengaan. Ach dat met al mijn dromen ik hier alleen moet staan. Dat vond ik mooi. Dat vond ik gaaf, ook wat taal betreft. Op school werd behandeld de zwarte vogels en dat bleek te gaan over bedelaars en over werklozen. Dat vond ik wel erg tegenvallen dat het daarover ging eigenlijk. Maar het laatste daarvan, het zevende gedicht dat in de bundel Weerspiegeling was opgenomen, ja, dat is mijn leven lang me bijgebleven. Dat heb ik uit mijn hoofd geleerd.
En dat laat ik nog wel eens horen als ik met mensen in gesprek ben over de dood. Het heet dus De Laatste Dingen. Er rest mij niets meer dan mijn lied te zingen. In eenzaamheid gelijk een blinde vink. Een lied over de laatste vreemde dingen waar met mijn ziel ik zingend in verzink. Een raden soms en soms een bijna weten dat uit mijn diepste wezen opwaarts welt dat wij vergeten worden en vergeten al wat ons op de wereld vergezelt. Sterven is een herinnering verliezen en ook door anderen vergeten worden en eindelijk niet meer weten wat te kiezen. En zich vervreemd voelen van tijd en orde. Lang duurt de dood, zo duurt een leven lang, en wat wij doen, wordt onze ondergang. Buitengewoon pessimistisch zou je toch maar moeten zeggen, maar zo is het dan toch aan het eind van het leven, zo kan ik me dat wel voorstellen als ik straks 104 ben, zoals Bertus Aafjes dat nu zou zijn geweest. Dat je dan nadenkt over het verleden, dat je veel vergeten bent, dat je vervreemd wordt van tijd en van de orde van het leven. En dat je eigenlijk een leven lang daarnaarheen onderweg bent. Later begreep ik toch dat dit zo prachtig onder woorden brengt, waar ook het boek Prediker in de Bijbel over spreekt. Over die laatste periode waarin geen echte vreugde meer te vinden is. En dan is het maar goed dat wij onze schepper nog kennen. Want dat is dan de enige en dat is het enige dat ons in die laatste fase van het leven nog begeleiden kan. Weer maar eens even een heel ander soort van muziek. Sing, sing, sing. Everybody wanna sing, sing, sing. You're a winner when you sing, sing, sing. I've got a song, you hum along. And we have fun, fun, fun when we're moving to the beat. This kind of song makes you belong to something greater, something that makes you wanna sing. Believe it.
Maar het allermooiste is toch Hendrik Marsman. Hendrik Marsman, dat is de dichter waar ik mijn hele leven lang mee ben bezig geweest. Naar aanleiding van die lessen Nederlands kocht ik het verzameld werk van Hendrik Marsman. Dat is in één klein bandje te krijgen, want in zijn testament had Marsman bepaald dat alleen maar die gedichten die hij zelf uitgekozen had mochten worden gepubliceerd en dat al het andere moest worden weggedaan. Dus er is een enorme hoop manuscripten en teksten is door de executeur testamentair weggegooid, letterlijk vernietigd. Want hij wilde alleen maar herinnerd worden met het beste wat hij had. Al op de middelbare school, dus bij de lessen van de heer Groot, niet de Groot, maar Groot, dat was mijn leraar Nederlands, een voortreffelijke leraar moet ik zeggen. Die behoorlijk wat tijd besteden aan Marsman. Ik geloof dat hij het zelf ook wel heel erg bijzonder vond. En later heb ik nog van een andere lerares Nederlands een beetje geleerd hoe dat zat met die ene roman die Marsman geschreven had. De dood van Angèle de Groux, wat ik ook zo'n prachtige roman vond. Twee gedichten wil ik van hem doen. Even kijken, misschien wel drie. Nee, ik hou het maar bij twee. Dit is een gedicht wat ik prachtig vond, omdat het de vriendschap vierde. De vriendschap vierde. Twee vrienden heet het dan ook. En er is ook een connectie tussen dat gedicht en de roman De dood van Angèle de Groux, wat ook over vriendschap en een mislukte liefde spreekt. Twee vrienden. De maan maakt de nacht tot een sneeuwwit veld. Een man heeft zijn vriend van zijn leven verteld. Er is door dit spreken een wonder gebeurd. Hun harten zijn zo zeer eender gekleurd, dat de een als hij soms naar de andere ziet, bij zichzelf zegt, maar ben ik dat niet? Een vrouw, nog een vrouw, een verterend gemis, het is alsof alles ten einde is, want één hart blijft thuis en één hart gaat op reis, maar geen van twee vindt het paradijs. Ja, ik vond dat wel erg mooi. Dat beeld, de maan maakt de nacht tot een sneeuwwit veld, dat is ook helemaal in mijn hersens ingeprent. En ik snapte hoe dat dan werkte, hè, dat je buiten op een bankje zit en maanlicht kunt op en je blijft de hele nacht maar doorpraten. Dat is een zwoele zomernacht en je blijft maar praten en praten en je ontdekt het gemeenschappelijke. En dat is een deel van de ervaring van de vriendschap natuurlijk. De een kijkt soms naar de ander en zegt, maar ben ik dat niet? Daar lijk ik toch heel sterk op. Maar dan komt de wending, een vrouw, nog een vrouw, alle twee blijkbaar hebben een vrouw. En dan snapte ik nooit dat er stond een verterend gemis. Want dat is die 1, 2, 3, 4e strofe, een vrouw, nog een vrouw, een verterend gemis. Het is alsof alles ten einde is. Nou, een vrouw, nog een vrouw, toen dacht ik, elk van beiden heeft een vrouw gekregen. Maar waar is dan het verterende gemis? Dat begreep ik niet. En dan is ook de voorlaatste regel een suggestie dat de een wel een vrouw vindt en de ander niet. Want één hart blijft thuis en één hart gaat op reis. Ja, dus één hart blijft bij zichzelf en één hart gaat op reis. Dat zal dan toch wel het hart zijn van degene die getrouwd raakte, maar geen van twee vindt het paradijs. Dus, paradijs is niet te vinden met vrouw, zonder vrouw. Het verterende gemis blijft maar, zo dat maak ik er dan maar van, hè, hoewel er een vrouw is en misschien nog wel een vrouw komt, maar het blijft een verterend gemis, want het paradijs wordt daarin toch niet gevonden. Prachtig. Maar ook wel weer heel somber en heel anders ook dan de Bijbelse levensovertuiging. Maar misschien staat dit wel dichter bij de ervaring van mensen. Het tweede gedicht wat ik wilde doen staat voor mij ook op de eerste plaats. Nou, dat vond ik wel heel erg passen bij de sfeer die Marsman altijd bij mij opriep. Hè, van het vitalisme, van de volle ervaring van het leven. Ook mede gebaseerd op de filosofie van Nietzsche wat hem betreft. En ik las ook Nietzsche in die tijd, dus ik vond zoiets als dit wel heel erg mooi. Lex Barbarorum, oftewel de wet van de barbaren. Geef mij een mes
Ik wil deze zwarte, zieke plek uit mijn lichaam wegsnijden. Ik heb mij langzaam recht overeind gezet. Ik heb gehoord dat ik heb gezegd in een huiverend donker beven. Ik erken maar één wet, leven. Allen die wegkwijnen aan een verdriet, verraden het. En dat wil ik niet. Nou, vooral dat laatste, dat wil ik niet, deed me altijd denken aan dat zogenaamde omgekeerde godsbewijs van Nietzsche. Waarom bestaat God niet? Nou, als God bestaat, dan ben ik zelf dus niet God en dat wil ik niet. En dat niet willen was voor hem het teken, het signaal dat wij niet erop aangelegd zijn om een God boven onszelf te erkennen. Nou, dat wil ik niet. Dat niet willen, dus ja, dat vitalisme is ook een soort voluntarisme. Hè? De wil van de mens is belangrijker dan wat dan ook. En dat is de wil tot het leven, zou je zeggen. Ik erken maar één wet, er is maar één iets wat noodzakelijk is, wat gehoorzaamd moet worden. En dat is de wet van het leven zelf. Nou, wat is nou die zwarte zieke plek die hij uit zijn lichaam wilde wegsnijden? Ik weet dat in de bespreking van dat gedicht in de klas toen, dat er gezegd werd dat Marsman een ziekte had, dat hij kanker had. En dat dat dus die zwarte zieke plek was die hij zou willen wegsnijden, omdat er maar één wet is en dat is het leven. En omdat die zwarte zieke plek, die ziekte die hij had, hem zou doen wegkwijnen aan een verdriet en dat zou verraad zijn aan het leven. Dus een oproep om zelfs in die omstandigheden dat je leven bedreigd wordt, om toch alleen maar voor het leven te gaan en je nooit en te nimmer neer te leggen bij de dood die eraan komt. Dat zou het kunnen betekenen. Prachtige gedichten van Marsman. Niet de mooiste, want die staan niet in de bundel. Die kwam ik dus tegen in het verzameld werk. Maar daar zal ik misschien een andere keer nog over praten. Wat in ieder geval van Marsman her bekend was, mijn moeder begon dat meteen te citeren toen ik van school terugkwam en vertelde dat wij Marsman hadden gelezen in de klas. Toen zei ze, oh, de hemel groots en grauw, daaronder het geweldig laagland met de plassen, bomen en molens, kerktorens en kassen, verkaveld door de sloten zilvergrauw. Dit is mijn land, mijn volk. Dit is de ruimte waarin ik wil klinken. Laat mij één avond in de plassen blinken, daarna mag ik verdampen als een wolk. Marsmans dichterschap. Nog even een klein stukje muziek en dan kom ik met wat slotwoorden. Wat zullen we doen? Deze lijkt me wel aardig. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the talking to myself now and then. I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you for so long. I met you in the I'm
it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the Waarom zou je als christen eigenlijk gedichten moeten lezen? Kan dat wel? Ja, dat kan, want de dichters weten wat ze niet weten. Zij spreken in een vreemde taal. Zij gaan de dood in tot het begin. Zij ontdekken leven. En zien de wereld aan met hun hartstochtelijke onschuld. En veranderen de aarde in de werkelijke aarde. Dank voor het luisteren en tot de volgende keer. Thank you.